السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. De genade van Allah de Almachtige. Is de Ramadan gisteren begonnen? Allah de Almachtige heeft deze maand Ramadan voor ons vastgelegd, zodat we gezamenlijk kunnen streven naar een relatie met Allah de Almachtige. En onze spirituele toestand kunnen verbeteren. Mogen Allah de Almachtige elke Ahmadi in staat stellen het grootste voordeel uit te halen. U moet echter altijd onthouden dat we pas echt profijt kunnen hebben als zelfs na de maand Ramadan wij de normen van liefde voor Allah en zijn aanbidding handhaven en proberen ze zelfs nog verder te verheffen. Pas dan zullen we ook het doel van onze schepping kunnen vervullen. In de voorgaande preken heb ik de liefde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor Allah genoemd. De manier waarop hij zou aanbidden, de maatstaf van zijn aanbidding en zijn richtlijnen voor de gelovigen om dien overeenkomstig te handelen. Hierna noemde ik voorvallen van de vurige toegewijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat wil zeggen de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, die zijn voortreffelijke voorbeeld in de ware zin van het woord volgde. Dit onderwerp is nog steeds gaande en wordt ook vandaag nog besproken in verband met de Ramadan. Ik zal in dit verband enkele voorvallen uit het leven van de beloofde Messias al-Islam presenteren, die zijn relatie met Allah de Almachtige en zijn neiging tot gebeden benadrukken. Het is tevens een bijzondere gunst van Allah de Almachtige dat Hij ons deze verslagen heeft getoond die betrekking hebben op de aanbidding van en liefde voor Allah, die zich voordeden tussen de meester en de dienaar. Dit biedt ons ook de mogelijkheid om onszelf te evalueren en onze spirituele toestand te verbeteren. Daarom welke incidenten ik ook zal vertellen of heb verteld. We moeten ze allemaal in acht nemen om onze spirituele toestand te verbeteren en onze omstandigheden te beoordelen. Bovendien moeten we ernaar blijven streven deze richtlijnen te volgen en ook de manier overnemen waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn toegewijde volgeling hun gebeden verrichten en hun relatie met Allah de Almachtige. Het is niet de bedoeling dat we alleen maar naar deze incidenten luisteren en ons verheugen. Het moet ons veeleer als leidraad dienen. Met betrekking tot gebeurtenissen rond de beloofde Messias salam zal ik een verslag van Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib presenteren. Hij schreef een verslag over Maulwi Muhammad Abdullah Sahib van Batala. Hij verklaarde, rond 1907 gaf Amatur Rahman Sahiba, dochter van wijlen Qazi Ziauddin Sahib, die ook via mijn moeder aan mij verwant was.
Hij gaf mij een klein stukje papier dat anders als waardeloos werd beschouwd. Omdat het echter handgeschreven woorden van de beloofde Messias al-Islam en Hazrat al-Mu'minin ayyadahullahu ta'ala bevatte, nam ik het graag aan, omdat ik het als een waardevol aandenken beschouwde. Vervolgens zegt hij, op een gegeven moment ben ik het papier kwijtgeraakt tussen een paar boeken. Hoe dan ook, het hield verband met een incident dat Amator Rahman Sahiba zelf aan mij had verteld. De informele tekst die op dit stukje papier stond, dat op kladpapier leek, werpte licht op de relatie van de beloofde Messias al-Islam met Allah, zijn rechtvaardigheid, zuiverheid en diepe neiging tot aanbidding. Daarom achtte ik het nodig om dit te vermelden. In de tijd dat Amator Rahman Sahiba verbleef in het huis van de beloofde Messias al-Islam, observeerde ze en vertelde me dat op een dag de beloofde Messias al-Islam en Hazrat al-Mu'minin wilden experimenteren of het mogelijk was om met gesloten ogen op papier te schrijven. Dit vond plaats in een huiselijke omgeving, thuis waar het experiment werd uitgevoerd tussen man en vrouw. De beloofde Messias al-Islam hield een stuk papier vast en schreef er iets op. En hij zegt dat ik het woord voor woord onthoud. Hoewel het papiertje kwijt is, herinner ik het me nog. Ik kan met de grootst mogelijke zekerheid zeggen dat zelfs als het gevonden wordt, dezelfde woorden erop geschreven zullen staan. De beloofde Messias al-Islam schreef met gesloten ogen dat een mens altijd ontzag moet hebben voor de Almachtige God en 5 maal per dag tot hem moet bidden. Dit was dus de norm die hij zijn volgelingen altijd aanraadde na te leven. Zijn voortdurende zorg was dat zijn volgelingen, of liever gezegd, elke gelovige, ontzag voor God dient te hebben en altijd geneigd moet blijven tot aanbidding. In elk geval zal ik ook vermelden wat Hazrat Ammajan op die brief schreef, dat betrekking had op gewone huishoudelijke zaken. Hazrat Ammajan schreef eenvoudige woorden, namelijk: Mahmoud is mijn geliefde zoon. Niemand mag iets tegen hem zeggen. En dan nog een zin over de kinderen. Mubarak Ahmed vraagt om koekjes. Dit waren de respectievelijke geschriften van de twee. Hij vertelt verder, ze schreef alledaagse activiteiten op die met het huis te maken hadden. Vervolgens schrijft hij dat, hoewel het schrift van de beloofde Messias al-Islam gebroken leek, was het toch leesbaar. Ook al was het met gesloten ogen geschreven en leek alsof het was voortgesleept, was het niettemin goed gevormd en leesbaar. Ondanks dat het met gesloten ogen is geschreven, was het in regels geschreven, net als zijn andere geschriften. Net zoals iemand in rechte lijnen schrijft, was de rechtheid duidelijk zichtbaar. De letters geschreven door Hazrat al-Mu'minin waren enigszins boven en onder hun linies gepositioneerd. En de uitleiding werd niet gehandhaafd. Maar hij voegt eraan toe, een speciaal punt dat in dit incident het vermelden waard is. De zaak van het schrijven is reeds aan bod gekomen. Wat mij plezier doet, en het is werkelijk heerlijk. Zelfs als hij informeel thuis zat, als hij plotseling en zonder voorafgaande kennisgeving iets moet schrijven, kwam er niets anders in hem op dan woorden van raad en advies. Daarentegen was de uitdrukking van al-Mu'minin van het soort dat het voor haar natuurlijk zou zijn, gezien haar omgeving. Hij schrijft verder: dit is in feite het verschil dat bestaat tussen door God aangestelde personen en anderen. Zijn hart was vervuld van zorg over hoe hij mensen dichter bij de Almachtige God kon brengen en hoe hen een liefde voor aanbidding bij te brengen. Dit is dus een simpel incident uit een huiselijke omgeving. Toch bevat het een zeer diepgaande les. Op soortgelijke wijze heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib een ander voorval verteld. Mia Abdullah Sanori Sahib vertelt dat in 1884 besloot de beloofde Messias al-Islam zich voor een periode af te zonderen buiten Qadian en ook om in India te reizen. Daarom was hij van plan zich in afzondering terug te trekken in Sujanpur in het district Gurdaspur. Hierover stuurde hij me een handgeschreven postkaart. Mia Abdullah Sahib vertelt over dit incident. Ik heb gevraagd
Of ik hem ook mag vergezellen op deze reis en door India mag reizen. Hij stond het mij welwillend toe. Hij ontving echter vervolgens een openbaring met betrekking tot de reis naar Sujanpur. Uw doel zal in Hoshiarpur worden bereikt. Daarom zag hij af van zijn voornemen om naar Sujanpur te gaan en besloot in plaats daarvan naar Hoshiarpur te gaan. Toen hij zich in januari 1886 voorbereidde om naar Hoshiarpur te vertrekken, schreef hij me en riep me naar Qadian en schreef ook aan Sheikh Meher Ali, het hoofd van Hoshiarpur, met de woorden: ik wil graag 2 maanden naar Hoshiarpur komen, regel alstublieft een huis aan de rand van de stad. Bij voorkeur een huis met 2 verdiepingen en een bovenkamer. Sheikh Meher Ali verliet hiervoor zijn eigen huis, dat bekend stond als Tawila. De beloofde Messias ﷺ vertrok in een kleine, door een os getrokken 2-wielige wagen, reizend langs de rivier de Beas. Mia Abdullah Sahib zegt: Sheikh Hamid Ali Fateh Khan Sahib en ik vergezelden hem. Fateh Khan kwam uit Rasulpur vlakbij Tanda in het district Hoshiarpur. Hij was een groot toegewijde van de beloofde Messias ﷺ, maar helaas later kwam hij onder de invloed van Maulwi Muhammad Hussain Batalwi en werd een afvallige. Toen zijn heiligheid ﷺ de rivier bereikte, stak hij over in een boot. Terwijl de boot in beweging was, sprak de beloofde Messias ﷺ tot mij en zei: Mia Abdullah, het gezelschap van een heilige is als deze rivierreis. Er is hoop om de rivier over te steken, maar er bestaat ook het gevaar te verdrinken. Dat wil zeggen, degene die het gezelschap zoekt van een wijze oudere, een heilige en een vriend van God, hij kan uiteindelijk veilig oversteken, omdat de boot hem over de overtocht vervoerde, of hij zou kunnen verdrinken. Vervolgens verklaart hij: destijds hoorde ik dit oppervlakkig, maar toen Fateh Khan later afvallig werd, herinnerde ik me deze woorden van de beloofde Messias ﷺ. Niettemin vervolgt hij: we stopten onderweg in het dorp van Fateh Khan en bereikten Hoshiarpur de volgende dag. Bij aankomst nam de beloofde Messias ﷺ zijn intrek op de bovenverdieping van de Tawila-residentie. Om conflicten tussen ons te voorkomen, heeft hij ons alle 3 aparte taken toegewezen. Mij werd de taak toevertrouwd om te koken. Fateh Khan kreeg de opdracht om boodschappen op de markt te doen. Aan Sheikh Hamid Ali werd de verantwoordelijkheid toegewezen voor zaken die betrekking hebben op de bovenverdieping van het huis en voor het ontvangen van gasten. Hierna heeft de beloofde Messias ﷺ een schriftelijke aankondiging uitgegeven waarin hij verklaarde dat niemand hem gedurende 40 dagen mag bezoeken en niemand hem voor wat dan ook mag uitnodigen. Na deze 40 dagen zou hij daar nog 20 dagen blijven. Gedurende die 20 dagen konden bezoekers komen, uitnodigingen konden worden gegeven en vraagstellers kunnen vraag- en antwoordsessies houden. De beloofde Messias ﷺ heeft ons ook onderwezen dat de binnendeurketting te alle tijden vast moet blijven zitten, wat betekent dat de deur op slot moet zijn. Niemand in huis mag hem aanroepen. Als hij iemand roept, moet diegene alleen reageren voor zover dat nodig is. Niemand mocht naar de bovenverdieping komen. Niemand mocht naar boven gaan, naar de plek waar hij verbleef. Hoe dan ook, hij zegt, hij gaf de instructie dat zijn maaltijden naar boven gebracht moesten worden, maar niemand moet wachten tot hij klaar is met eten. De lege gebruiksvoorwerpen moeten later worden opgehaald. Hij zei ook dat aangezien hij zich in een periode van afzondering bevond, hij boven zou bidden, terwijl wij beneden zouden moeten bidden. Wat het vrijdaggebed betreft, zei hij dat het verplicht is. Er zou een verlaten moskee aan de rand van de stad gevonden moeten worden, waar het gebed in afzondering kon worden verricht. Dienovereenkomstig bevond zich in een tuin buiten de stad een kleine verlaten moskee. Op vrijdag ging de beloofde Messias ﷺ daarheen, leidde ons in gebed en hield zelf de preek. Mia Abdullah Sahib vertelt: eerst ging ik het eten naar boven brengen voor de beloofde Messias ﷺ en zou geen woord zeggen. Maar soms zei zijn heiligheid ﷺ iets tegen mij en dan antwoordde ik. Op een keer zei Huzur ﷺ tegen mij: Mia Abdullah,
In deze tijd zijn de deuren naar de immense genade en zegeningen van de Almachtige God voor mij geopend. En soms blijft de Almachtige God tot laat in de nacht tot mij spreken. Als ik al deze verslagen zou opschrijven, zouden ze heel wat pagina's vullen. Mia Abdullah Sahib vertelt verder, het was gedurende deze periode van 40 dagen dat de beloofde Messias al-Islam de openbaring heeft ontvangen met betrekking tot de beloofde zoon, Muslih Maud. En na de periode van 40 dagen was het van Hoshiarpur dat de beloofde Messias al-Islam deze profetie heeft aangekondigd. Dit werd gepubliceerd in de aankondiging van 20 februari 1886. Wat in de Jamaat bekend staat als Muslih Maud-dag. Toevallig is het vandaag ook 20 februari, wat de grote vervulling markeert van de profetie van de beloofde zoon. De beloofde zoon, die geboren werd overeenkomstig de profetie. En zijn kalifaat bleef 52 jaar lang gevestigd. En Allah de Almachtige schonk hem grote successen. Alle profetieën, goddelijke openbaringen en tekenen die werden genoemd in de profetie betreffende de beloofde zoon. Al deze zaken werden vervuld in de persoon van Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radiyallahu anhu. De reden waarom ik zeg dat dit toeval is omdat dit verslag vandaag pas voor mij kwam. En het had ook op elk ander moment ervoor of erna kunnen gebeuren. Het was echter de wijsheid van Allah de Almachtige dat het vandaag voor me verscheen en ik het heb verteld. 20 februari markeert Muslih Maud-dag en de context van deze gebeurtenis is ook al genoemd. Wat betreft de manier waarop de beloofde Messias al-Islam naar Hoshiarpur reisde, hoe hij de 40 dagen durende periode van aanbidding in afzondering heeft doorgebracht en het goede nieuws dat hij daardoor ontving. In de verschillende jamaats worden ook jalsas gehouden en via hen kan men ook meer te weten komen over de geschiedenis ervan. Men kan er ook meer over te weten komen via de programma's die op MTA worden uitgezonden. Leden dienen ze ook te bekijken. In elk geval wordt verteld dat wanneer er 40 dagen verstreken waren, bleef de beloofde Messias al-Islam daar nog 20 dagen, in overeenstemming met de eerdere aankondiging. In die tijd nodigden veel mensen hem uit, verschillende kwamen voor religieuze discussies en ook oude kennissen van de beloofde Messias al-Islam kwamen hem bezoeken. Het was in die tijd dat zijn debat met Murlidhar plaatsvond, wat is opgetekend in Surma Chashma Arya, het boek van de beloofde Messias al-Islam. Na afloop van de periode van 2 maanden vertrok de beloofde Messias al-Islam via dezelfde route naar Qadian. Op ongeveer 8 kilometer van Hoshiarpur bevindt zich het graf van een zekere heilige. Er wordt nog een ander incident genoemd dat verband houdt met deze reis. Toen ze bij een plek kwamen waar een kleine tuin was, stapte de beloofde Messias al-Islam even uit de wagen en zei: dit is een heerlijk schaduwrijke plekje, laten we hier even uitrusten. Hierna begaf hij zich naar het graf waarvan gezegd werd dat het graf van een heilige was. Mia Abdullah Sahib vertelt dat hij hem volgde. Sheikh Hamid Ali en Fateh Khan bleven in de buurt van de koets. Bij het graf aangekomen opende de beloofde Messias al-Islam de deur. Hij ging naar binnen, stond aan het hoofdeinde van het graf en hief zijn handen op in gebed en bad voor enige tijd. Vervolgens kwam hij terug en sprak me toe, zeggende: toen ik mijn handen ophief in gebed, is de heilige wiens graf dit is, uit het graf gekomen en heeft zich voor mij op zijn knieën gezet. Als je niet bij mij was geweest, had ik met hem gepraat. Hij had grote ogen en een donkere huidskleur. Vervolgens zei hij: kijk, of er hier een beheerder is en vraag naar de beschrijving van deze heilige. De beheerder werd ondervraagd en antwoordde: ik heb hem zelf niet gezien. Er zijn inmiddels bijna 100 jaar verstreken sinds zijn dood, maar van mijn voorouders heb ik gehoord dat hij een grote heilige van deze streek was en hier veel invloed had. De beloofde Messias al-Islam vroeg: hoe zag hij eruit? De man antwoordde: ik heb gehoord dat hij een donkere huidskleur en grote ogen had. Daarna vertrokken ze en bereikten Qadian. De gegeven beschrijving was precies dezelfde als die welke door de beloofde Messias al-Islam werd genoemd, dat de heilige was gekomen en voor hem was gaan zitten. Sommige mensen zeggen dat de rechtvaardigen, de vrienden van Allah en zelfs profeten soms met de overledenen kunnen praten of hun kunnen waarnemen. Dit zijn zaken die betrekking hebben op de praktijk van Allah. In elk geval kwam de reis ten einde en keerden ze terug naar Qadian. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib verklaart dat hij Mia Abdullah vroeg naar die periode van afzondering en vroeg wat de beloofde Messias al-Islam deed en hoe hij aanbad. Mia Abdullah antwoordde dat hij het niet wist. Want de beloofde Messias al-Islam bleef boven in de bovenverdieping en ze mochten daar zonder toestemming niet naartoe. Als er eten werd gebracht, vroegen ze eerst toestemming. Mia Abdullah Sahib vertelt dat op een dag toen hij de maaltijd ging bezorgen,
De beloofde Messias ﷺ zei, ik heb de openbaring ontvangen. Zalig zijn zij die bij u zijn en om u heen zijn. En hij legde uit dat man fiha, die bij u zijn, dat het naar hemzelf verwees, namelijk de beloofde Messias ﷺ. En man hawlaha, degenen rond u, om u zijn, verwees naar degenen die bij hem waren. Mia Abdullah Sahib vertelt verder dat hij zelf het grootste deel van de tijd in huis bleef en alleen met de beloofde Messias ﷺ naar buiten zou gaan voor het vrijdaggebed. Sheikh Hamid Ali bleef ook meestal binnen, maar Fateh Khan bracht vaak de dag buiten huis door en mogelijk was hij buiten op het moment van deze openbaring. Dit was de mening van Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib. Mia Abdullah Sahib vermeldde ook dat Fateh Khan in die tijd zo toegewijd was aan de beloofde Messias ﷺ dat hij ons tijdens een gesprek zou zeggen: ik beschouw de beloofde Messias ﷺ als een profeet. Ik zou angstig worden van deze uitspraak, omdat volgens de algemeen gangbare opvatting uit vroegere tijden er geen profeet meer kon komen. Fateh Khan was echter zo overtuigd dat hij hem een profeet noemde, nog voordat hij de eed van trouw had afgelegd en voordat er een formele aanspraak was gedaan. Dit was 3 of 4 jaar eerder. Later begon hij echter te twijfelen aan zijn geloof en werd hij een afvallige. Een mens moet daarom altijd bidden voor een goed einde en ernaar streven standvastig te blijven in zijn geloof. Men moet erom smeken, dua doen en vooral tijdens de gebeden van de Ramadan. Iedereen zou moeten bidden dat moge Allah de Almachtige ons een gezegende einde schenken en ons standvastig in het geloof houden. Mia Abdullah Sahib vertelt ook dat toen hij eten ging bezorgen, de beloofde Messias ﷺ zei: God spreekt mij op zo'n manier aan en spreekt op zo'n manier tot mij dat als ik zelfs maar een klein deel ervan zou onthullen, al die volgelingen die je ziet zich zouden afwenden. En in de praktijk gebeurde dat ook daadwerkelijk, want toen hij later zijn aanspraak maakte, keerden sommigen zich tegen hem en intensiveerden hun verzet, omdat ze niet konden bevatten dat Allah de Almachtige op zo'n manier zou kunnen spreken. Er is ook nog een ander incident betreffende de wijze waarop de beloofde Messias ﷺ gebeden verrichtte. Sommige mensen bespreken jurisprudentiële details van het gebed, bijvoorbeeld hoe de handen gevouwen moeten worden en hoe verschillende bewegingen uitgevoerd moeten worden. Wat betreft de wijze waarop de beloofde Messias ﷺ aanbad, vertelt Mia Ali Muhammad Sahib dat hij hem eens het sunnah-gebed zag verrichten voor het verplichte gebed. Hij had zijn handen boven zijn navel gevouwen en de middelvinger van zijn rechterhand reikte tot aan zijn elleboog, of iets minder. Toen hij sajda deed, plaatste hij zijn voorhoofd en neus tussen zijn handen op de grond en zijn vingers waren recht en gericht naar de Kaaba. Toen hij opstond uit zijn sajda, zou zijn tulband, die losjes vastgebonden was, iets terugglijden en dan zou hij het met zijn vinger rechtzetten. Er staat opgetekend dat hij deze sunnah-gebeden in de Al-Aqsa-moskee heeft verricht, staande ten zuiden van het graf van zijn gerespecteerde vader, en daarna begon het verplichte gebed dat werd geleid door Hazrat Maulwi Nuruddin Sahib. Hazrat Muhammad Jamil Sahib vertelt ook dat in de beginperiode van de pest de beloofde Messias ﷺ met zijn hele gezin naar een open tuin verhuisde. Zij hielden 's nachts de wacht voor de beloofde Messias ﷺ. Tijdens de verspreiding van de pest is een open gebied geschikter om in te wonen. En zo verhuisde de beloofde Messias ﷺ daar tijdelijk. Er wordt verteld dat tijdens de nachtwacht, telkens wanneer ze langs de tent van de beloofde Messias ﷺ kwamen, ze hem zagen bidden. Het is een wonder wanneer hij eigenlijk zou slapen. Zo vertelt Hazrat Chaudhry Bhai Abdurrahman Sahib dat de beloofde Messias ﷺ het tahajjud-gebed met grote nederigheid verrichtte. In het kleine kamertje tegenover de kleine moskee was zijn stem te horen. Hij had de gewoonte om de woorden Ihdina Sirat al-Mustaqim steeds weer te herhalen. Daarom zouden ook wij dit gebed moeten herhalen, zodat Allah de Almachtige ons altijd standvastig op het rechte pad zal houden. De toestand van het tahajjud-gebed van de beloofde Messias ﷺ beschrijvend, schrijft Hazrat Master Nazir Hussain Sahib: eens op een reis naar Jhelum verbleven we in Lahore in het huis van mijn grootvader, wijlen Hazrat Mia Chirag Deen Sahib
in Mubarak Manzil. De beloofde Messias al-Islam heeft daar de nacht doorgebracht en er werd een kamer voor hem klaargemaakt om in te slapen. Hij vertelt, ook ik ging buiten diezelfde kamer liggen, op de veranda vlak bij de deur. Ik werd wakker toen het ongeveer 3 uur 's nachts was en keek de kamer in en zag daar de beloofde Messias al-Islam bidden. Ik heb wudu verricht en ben op enige afstand achter hem gaan bidden. Ik heb mijn uiterste best gedaan om te staan, te buigen en sajda te doen in gebed gedurende dezelfde tijd als de beloofde Messias al-Islam. Maar ik kon dat niet doen. Na slechts 2 rakaat was ik extreem moe. En al die tijd bleef de beloofde Messias al-Islam dezelfde 2 rakaat aanbieden, waarin ik me bij hem had aangesloten. De beloofde Messias al-Islam bevond zich nog in de qiyam-positie van dezelfde 2 eenheden, van dezelfde 2 rakaat die hij was begonnen aan te bieden, terwijl Hazrat Mia Nazir Hussain zegt dat hij moe werd. En hij het gebed met de beloofde Messias al-Islam verliet en zijn eigen gebed begon te verrichten. Dit was een voorbeeld van hoe de beloofde Messias al-Islam zijn meester in de aanbidding volgde en in het streven om de rechten die verschuldigd zijn aan de aanbidding van Allah de Almachtige na te komen. Hazrat Master Nazir Hussain vertelt verder, gedurende de dag toen we in het gezelschap van de beloofde Messias al-Islam zaten en hij de gemeenschap aanspoorde om het tahajjud-gebed te verrichten, heb ik gezegd dat als iemand niet in staat is om tahajjud te verrichten, wat is dan het minste waar men naar zou moeten streven? Mensen vragen vaak, wat moeten ze doen als ze het tahajjud-gebed niet kunnen verrichten? Hierop antwoordde de beloofde Messias al-Islam, in dat geval moet men veelvoudig istighfar reciteren en Allah blijven verheerlijken en prijzen. Hierdoor verkrijgt men uiteindelijk de mogelijkheid om tahajjud te verrichten. Deze dua's, deze smeekbeden die werden voorgeschreven door de beloofde Messias al-Islam, waren niet bedoeld als vervanging voor tahajjud, maar waren uiteindelijk bedoeld om het mogelijk te maken tahajjud te verrichten. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft ook geschreven, wanneer ik nalatig word in het verrichten van tahajjud. Deze uitspraak is van hem, of van de verteller. Dan volg ik deze instructie op en krijg de mogelijkheid om tahajjud te verrichten. Dit is dus een voorschrift dat ook wij in onze tijden van luiheid zouden moeten opvolgen. We passeren momenteel door de Ramadan en daarom zijn mensen over het algemeen in staat om tahajjud te verrichten. Zo niet, dan moet men ernaar streven dat te doen. Uiteraard wordt het tarawih-gebed in de moskee verricht en het dient als vervanging voor de zwakken, de zieken, of zij die 's ochtends niet op het juiste tijdstip kunnen opstaan of er niet genoeg tijd voor kunnen vrijmaken. Maar tegelijkertijd is het geen volledige vervanging die het tahajjud-gebed volledig kan compenseren. De praktijk van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de weg van zijn ware dienaar is dat men 's nachts opstaat en het tahajjud-gebed verricht. Daarom, zelfs als het tarawih-gebed is verricht, dient men er nog steeds naar te streven om 's nachts 2 of 4 rakaat tahajjud te verrichten. Maar tahajjud moet zeker in acht genomen worden. Zo vertelt Hazrat Khairuddin Sahib. Eens tijdens de lente vertrok de beloofde Messias al-Islam 's ochtends rond 8 uur vanuit Qadian voor een wandeling langs de weg tussen Johani en Qadirabad, wat ook wel bekend staat als Sarak. Toen hij de grens van Qadian bereikte, verrichtte de beloofde Messias al-Islam 2 rakaat vrijwillige gebed. En vervolgens, toen hij in de buurt van ons dorp kwam, keerde hij terug naar Qadian. Zo bleef hij zelfs tijdens een wandeling bewust bezig met aanbidding. Het is nu ook de verantwoordelijkheid van de inwoners van Qadian, dat aangezien hij zowel binnen als buiten de stad vrijwillige gebeden verrichtte, zij de heiligheid ervan zouden moeten bewaren, en bij het nakomen van de rechten van die nederzetting dienen zij de norm van hun aanbidding te verhogen. Hazrat Malik Niaz Muhammad Sahib zegt, in 1904, toen ik naar Qadian ging, zou de beloofde Messias al-Islam naar Gurdaspur reizen, in verband met de Karamdeen-zaak. Toen ik ook daar was, verbleef hij in een huis vlakbij een vijver en ook leden van de Jamaat verbleven daar. De keuken was gevestigd op hetzelfde terrein. De langar was gevestigd op hetzelfde terrein. In de rechtbank zag ik dat er een mat zou worden uitgerold voor de beloofde Messias al-Islam, waarop hij zou zitten en de andere aanwezige leden zouden er ook op gaan zitten. Het was een grote mat waarop iedereen kon zitten. Eén ding viel me in het bijzonder op en ik herinner me het nog steeds. De constante staat van wudu van de beloofde Messias al-Islam. Wanneer hij zijn behoefte deed, verrichtte hij daarna stevast de wudu.
Hieruit raakte ik ervan overtuigd dat hij zich voortdurend in een staat van wudu bevond. Hij reciteerde zachtjes en onophoudelijk. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Hazrat Chaudhry Bhai Abdurrahim Sahib vertelt: in de begintijd was het de gewoonte van de beloofde Messias salam om over het algemeen voor alle anderen bij de moskee aan te komen voor het gebed. Ik probeerde dus een keer als eerste daarheen te gaan, maar toen ik aankwam was hij al in de moskee. De beloofde Messias salam bracht een deel van zijn jeugd, bijna 7 jaar, door in Sialkot. Ook daar werden de dagen en nachten die hij doorbracht bovenal gekenmerkt door de liefde voor Allah. Wie over die periode heeft gesproken, heeft met name zijn afzondering, terugtrekking uit het wereldse gezelschap en diepe concentratie op gebed en het reciteren van de heilige Koran genoemd. In dit verband zal ik de getuigenissen presenteren van verschillende gerenommeerde en gerespecteerde ouderen van Sialkot. Hakim Badr Hussain Sahib schrijft: dit is zijn getuigenis. Ondanks het feit dat nadat de beloofde Messias islam zijn aanspraak had gedaan, dat hij door God was aangesteld, hij zich bij de voorhoede van de tegenstanders van Ahmadiyyat aansloot en zelfs felle bezwaren tegen bepaalde gebeurtenissen uit zijn leven uitte, in de vorm van een boek. Maar zelfs te midden van deze tegenstand kon hij de zuivere herinnering aan het verblijf van de beloofde Messias islam in Sialkot niet vergeten. Dus hij schrijft: hij had een waardige uitstraling, betrouwbaar uiterlijk, nobele persoonlijkheid, immens geduld en verheven gedachten, en ik acht niemand aan hem gelijk in vastberadenheid. Zodra hij binnenkwam, vroeg hij om water om de wudu te verrichten. Nadat hij dit had voltooid, verrichtte hij het Maghribgebed. Na de voorgeschreven recitaties en gebeden wijdde hij zich aan het gedenken van Allah. Vervolgens verklaarde de gerespecteerde vader van de beroemde moslimleider Maulvi Zafar Ali Khan Sahib, wijlen Munshi Sirajuddin Sahib, redacteur van de krant Zamindar. Rond 1860 of 1861 was Hazrat Mirza Ghulam Ahmed Sahib werkzaam als klerk in het district Sialkot. Op dat moment was hij ongeveer 22 of 23 jaar oud. En we kunnen getuigen uit directe waarneming dat hij zelfs in zijn jeugd een buitengewoon rechtvaardige en vrome oudere was. Na het voltooien van zijn officiële taken wijdde hij al zijn tijd aan de studie van religieuze zaken en hij had weinig contact met het publiek. Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani Sahib ontmoette ooit Sayyid Mir Hassan Sahib in Sialkot, die ik ook al in de vorige preek noemde. Hij sprak met tranen in zijn ogen en zei met diepe emotie: helaas, we waardeerden hem niet. Ik kan zijn spirituele kwaliteiten niet beschrijven. Zijn leven was niet dat van een gewone man. Hij behoorde veeleer tot die bijzondere dienaren van God die zelden in deze wereld verschijnen. Er is ook een incident met een gewone dorpsbewoner dat aantoont hoe ook hij het licht van de beloofde Messias islam herkende. De gezichten van hen die geliefd en uitverkoren zijn door Allah stralen van goddelijk licht. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft: mijn gerespecteerde moeder vertelde dat de beloofde Messias islam haar eens had gezegd dat hij op een bepaalde gelegenheid naar het bergdorp Dalhousie reisde voor een rechtszaak. Toen het onderweg begon te regenen, hij en zijn metgezel stapten uit de koets en gingen naar het huis van een man die op de heuvel vlakbij de weg woonde. Zijn metgezel ging vooruit en vroeg de eigenaar toestemming om naar binnen te gaan, maar hij weigerde. Het zou een kleine kamer zijn geweest, want zo zien de huizen van de armen er vaak uit. Er ontstond een ruzie tussen hen en de eigenaar werd boos en begon te schelden. Toen ze erop stonden naar binnen te gaan en hij weigerde, liep de discussie hoog op. De beloofde Messias islam zei: toen ik deze ruzie hoorde, stapte ik naar voren en op het moment dat de ogen van de eigenaar de mijne ontmoetten, voordat ik iets kon zeggen, boog hij zijn hoofd en zei: het feit is dat ik een jonge dochter heb, dus ik laat geen vreemden in mijn huis toe.
Maar u bent van harte welkom om binnen te komen. De beloofde Messias islam zou zeggen, hij was een volkomen vreemde. Hij kende mij niet en ik kende hem ook niet. Maar dit was in werkelijkheid het goddelijke licht, een teken van adel en verering, wat hij op het gezicht van de beloofde Messias islam waarnam. Hij zei dus, goed, u mag binnenkomen. Het wezen van God Almachtig was altijd in zijn gedachten. Geen enkele verplichting of bezigheid kon hem afhouden van de herinnering aan Allah. Hetzelfde geldt dus ook tijdens rechtszaken. Ik heb eerder een incident beschreven dat zich op zulke gevoelige momenten voordeed. Midden in een rechtszitting, wanneer het lastig is om ervoor te zorgen dat men het gebed in acht neemt. Toch was hij zo overtuigd van Gods liefde en ging hij volledig in hem op, dat hoewel zijn zaak aan de rechtbank werd voorgelegd en ze op elk moment opgeroepen konden worden, de gerechtsambtenaar kon hem op elk moment oproepen. Zodra het tijd was voor het gebed, verliet hij de rechtbank en zonder zich ook maar enigszins zorgen te maken over enig verlies dat zou kunnen voortvloeien uit zijn afwezigheid, zou hij gehoor geven aan de oproep van het goddelijke gerechtshof en zich voor Allah de Almachtige presenteren. Dit is de fundamentele kwestie die iedereen moet onthouden. Wanneer het tijd is om te bidden, moet daaraan onder alle omstandigheden voorrang worden gegeven. Dit is het voorbeeld en het model dat kenmerkend is voor een ware gelovige. Hij leerde dit van zijn meester, bracht het in praktijk en gaf daarmee het voorbeeld aan ons. Hazrat Sheikh Yaqub al-Irfani Sahib radiyallahu anhu heeft deze toestand van hem op een zeer mooie manier beschreven. Hij schrijft, de reeks rechtszaken was zeer langdurig. En in sommige gevallen moest hij de zaak zelfs doorzetten tot aan het Hooggerechtshof. Hij schrijft verder, de kwestie waarop ik de aandacht van de lezers wil vestigen, terwijl ik hen in contact breng met dit deel van het leven van Hazrat Mirza Sahib, de beloofde Messias al-Islam, is zijn relatie met Allah. Degenen die de gelegenheid hadden om in zijn gezelschap te blijven en naar zijn woorden te luisteren, of die zijn gepubliceerde toespraken hebben gelezen, weten dat de beloofde Messias al-Islam de belichaming was van het gezegde, wat betekent, ondanks zijn betrokkenheid bij andere werkzaamheden, zou zijn hart altijd bij de geliefde blijven. Dat wil zeggen, hij zou zich blijven bezighouden met de herinnering aan God. En dit was de raad die hij altijd gaf. In rechtszaken wordt over het algemeen geconstateerd dat ongeacht of men eiser of verweerder is, beiden in een staat van angst en rusteloosheid verkeren. Maar wanneer de beloofde Messias al-Islam een zaak zou bijwonen, was er geen enkel teken van onrust of bezorgdheid in zijn houding. Met volkomen standvastigheid en waardigheid bleef zijn hart gericht op de geliefde. Hoewel hij de zaken moest nastreven om de bevelen van zijn vader op te volgen en om de plicht die hij jegens hem had na te komen. Gedurende deze hele periode heeft hij geen enkel gebed overgeslagen, noch werd hij onachtzaam ten aanzien van de verplichten die verband houden met de rechten van Allah de Almachtige. Zelfs binnen de rechtszaal, tijdens de tijd voor het gebed, wijdde hij zich aan het gebed, alsof hij geen andere taak had. Hij heeft ook incidenten beschreven waarbij de rechtbank soms aankondigingen deed voor hem. Toch bleef hij onverschillig. Hij schrijft verder, zelfs tijdens de reizen in verband met deze zaken zou zijn aandacht onafgebroken blijven op dat wezen dat de schepper en heer van alle werelden is. In de opkomende zon, in de maan en de sterren die schijnen aan de nachtelijke hemel, in de stromende bronnen en watervallen, in hoge bergen, in stromende beken, in de wuivende velden, in het getjilp van vogels en in het geluid van donder en bliksem. Overal zag hij de weerspiegeling van één enkel wezen en aanschouwde de manifestatie van die bron, van al het licht. Dat wil zeggen, in alles wat hij zag, ervoer hij de macht van Allah de Almachtige. Waar hij zich ook wendde, hij zag alleen de verschijning van de ware geliefde. Als hij na het zien van de maan onrustig zou worden, was het omdat hij zelfs daarin sporen van de schoonheid van de geliefde waarnam. In de bron van de zon waren de golven voor hem zichtbaar. In elke ster aanschouwde hij het wonder van zijn straling. De gratie die in schoonheid te vinden is, wijst naar de schoonheid van die ware schepper. Elk mooi oog is op hem gericht. En elk krullende lok wijst naar die ene God. Elke bloem en elke tuin is geparfumeerd met de geur van de tuin van zijn schoonheid en weldadigheid. Hij heeft het op een zeer mooie manier beschreven. Vervolgens zegt hij,
De waarheid is dat, gezien het feit dat hij voor deze rechtszaken zou reizen, maar in werkelijkheid, zelfs tijdens deze reizen, werden alle banden van loyaliteit en liefde voor anderen verbroken, behalve met de geliefde. Bij de beschrijving van deze toestand schrijft hij, zoals ik al eerder heb vermeld in mijn verslag van de reis naar Dalhousie, zelfs tijdens de reis, bij het observeren van de beelden langs de weg, merkte hij op hoe mooi de stromende beekjes en de groene weiden van de bergen waren. Zo bleef hij voor altijd in een staat van volledige verdwijning in dat ene wezen. En bleef tevreden met hem, of het nu dag of nacht was, of hij nu alleen was of in gezelschap. De herinnering aan die ware geliefde verdween nooit uit zijn hart. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib vertelt, mijn nobele moeder vertelde mij dat de beloofde Messias al-Islam eens zei dat het hem door Allah de Almachtige was geopenbaard, of dat hij door Allah de Almachtige was geïnformeerd, dat men Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim in grote overvloed moet reciteren. Mijn moeder vertelt dat hij het daarom zo vaak reciteerde, dat zelfs 's nachts, terwijl hij zich van de ene naar de andere zijde op zijn bed draaide, deze woorden op zijn lippen zouden zijn. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib zegt verder, dat toen hij dit verslag aan Maulwi Sher Ali Sahib vertelde, hij zei dat hij ook had waargenomen dat de beloofde Messias al-Islam vaak Subhanallah reciteerde. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib vertelt ook over zijn eigen observatie dat hij de beloofde Messias al-Islam altijd Subhanallah hoorde reciteren. Hij herhaalde deze woorden heel langzaam, met pauzes ertussen, met aandacht en op een zachtaardige manier. Op deze manier, naast het herhalen ervan, dacht hij na over de eigenschappen van Allah de Almachtige. Hij schrijft verder dat Pir Sirajul Haq Sahib Nomani vertelde over hem, dat de manier waarop de beloofde Messias al-Islam sliep zodanig was, dat hij na korte tussenpozen wakker werd en zachtjes Subhanallah, Subhanallah uitsprak en dan weer in slaap viel. Hazrat Sheikh Yaqub al-Irfani Sahib vertelt dat de beloofde Messias al-Islam afzondering en eenzaamheid zeer op prijs stelde. In navolging van het nobele voorbeeld en de gezegende praktijk van zijn meester en weldoener, de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam. Als het aan hem had gelegen, zou hij inderdaad nooit uit zijn afzondering zijn gekomen. Hij heeft dit sentiment bij talrijke gelegenheden in zijn toespraken en geschriften geuit. Kortom, wanneer zijn natuurlijke aanleg en innerlijke, complexe aard, die de voorkeur gaf aan eenzaamheid en afzondering, diep geïnspireerd was, en toen zijn intense liefde voor het goddelijke hem in geheel tot Allah de Verhevene trok, schreef hij een brief aan zijn vader. Door die brief te lezen wordt duidelijk hoe al vanaf zijn vroege jeugd de beloofde Messias al-Islam een afkeer had van de wereld en voortdurend bezig was met het versterken van zijn band met Allah de Almachtige. Deze brief, geschreven in zijn jeugd, weerspiegelt zijn zuivere aard en nobele karakter. De brief was in het Persisch geschreven en ik zal een gedeelte ervan voorlezen. De beloofde Messias al-Islam richtte zich tot zijn vader en schreef: in deze tijd kan ik het duidelijk met mijn eigen ogen zien. En met een gevoel van diepe bezorgdheid, dat er in elk land en elke streek elk jaar wel een ramp of epidemie ontstaat, die vrienden en geliefden van hun dierbaren scheidt. Er is geen enkel jaar voorbij gegaan waarin ik niet getuige ben geweest van de laaiende vuren en de pijnlijke beproevingen. Die scènes creëren die doen denken aan de chaos van de dag des oordeels. Door deze omstandigheden te observeren is mijn hart koud geworden jegens de wereld en mijn gezicht is bleek geworden van angst. Zelfs in onze huidige tijd herinnert de toestand van de wereld ons eraan hoe overal branden woeden. Daarom moeten we een steeds sterkere relatie met Allah de Almachtige opbouwen. De beloofde Messias al-Islam schrijft verder: ik denk vaak terug aan het volgende couplet van Sheikh Musleh-ud-Din Sadi Shirazi. En tranen van smart vloeien uit mijn ogen. Vertrouw niet op dit vergankelijke leven en acht uzelf niet veilig voor deze wereldse inspanningen. Men moet dus niet denken dat men door zich te laten meeslepen door wereldse zaken, men daarmee veiligheid heeft bereikt. De beloofde Messias al-Islam schrijft verder deze 2 verzen uit de poëtische werken van Farrukh Qadiani, een pseudoniem dat in die tijd door de beloofde Messias al-Islam werd gebruikt. 2 versen uit de poëtische werken van Farrukh Qadiani die een gevoel van diepe pijn oproepen zijn als volgt. O jongeren,
Hecht je hart niet aan deze nederige wereld, want het vastgestelde uur van de dood breekt plotseling aan. Ik wil de rest van mijn leven in afzondering doorbrengen, mij terugtrekken uit het wereldse gezelschap en mij onderdompelen in de herinnering aan Allah de Glorieuze, zodat ik vergeving kan vragen en mijn tekortkomingen kan goedmaken. Dit is een vrij lange brief, maar hieruit blijkt duidelijk dat de beloofde Messias ﷺ geen enkel verlangen had naar roem of eer, maar hij had een zuivere en oprechte relatie met de Almachtige God. Het is een feit dat zijn liefde voor afzondering zo groot was, dat hij nooit in het openbaar zou zijn verschenen, ware het niet dat dit gebeurde in gehoorzaamheid aan het bevel van Allah de Almachtige. De beloofde Messias ﷺ schreef verder: als Allah de Almachtige mij de keuze zou geven tussen eenzaamheid en het openbare leven, zou ik bij de eed van dat zuivere wezen voor afzondering kiezen. Het is God de Almachtige die mij naar het veld van de praktische dienstverlening heeft geleid. De vreugde die ik ervaar in de eenzaamheid, wie behalve God is zich daarvan bewust? Ongeveer 25 jaar lang leefde ik in afzondering en ik heb nooit de wens gehad om op de troon van wereldse roem te zitten. Van nature had ik een afkeer om me onder de mensen te mengen. Toch word ik hiertoe gedwongen door een goddelijk bevel. Nadat hij tot zijn vader had geschreven, deed hij dus afstand van alles. Het was als het ware een vorm van vorstelijke erfenis die hij had opgegeven. Zijn vader bezat 7 dorpen als eigendom, toch heeft hij dit alles opgegeven, puur uit liefde voor Allah de Almachtige. Soms gaf hij zijn volgelingen ook advies in dit verband. Het wordt overgeleverd door Mia Mohammed Musa Sahib dat, bij een bepaalde gelegenheid tijdens zijn bezoek aan Qadian, een pas bekeerde moslim zei tegen de beloofde Messias ﷺ: verleen mij toestemming om te gaan, uw heiligheid, want mijn gewas is klaar om geoogst te worden. Hij bezat een enorm stuk land en ik moet toezicht houden op de verdeling ervan, die onder de landbouwers plaatsvond. De beloofde Messias ﷺ vroeg: hoe groot is de oogst? Hij antwoordde: het is een behoorlijke hoeveelheid oogst. Daarop zei de beloofde Messias ﷺ: ik heb vele dorpen opgegeven en de drempel van de Almachtige God gekozen. U zou hier nog een paar dagen moeten blijven. Verbeter uw spirituele toestand en laat wereldse zaken aan Allah over. Hij zal zijn genade schenken. In dat specifieke geval, rekening houdend met de omstandigheden van de betreffende persoon, gaf hij dit advies voor zijn spirituele ontwikkeling. Elders leerde hij echter dat wereldse verantwoordelijkheden niet volledig mogen worden verwaarloosd. De zegeningen die Allah de Almachtige schenkt moeten ook gewaardeerd worden. En dus met het oog op de morele en spirituele vorming van deze nieuwe bekeerling, adviseerde de beloofde Messias ﷺ hem op die manier. Soms wordt het advies dus afgestemd op iemands specifieke omstandigheden. Iedereen dient zijn eigen situatie zorgvuldig te beoordelen en daarom moet men zich niet zozeer in de wereld verliezen dat men erin verdrinkt, noch zo onthecht worden dat hij zijn rechtmatige wereldse verplichtingen verwaarloost. De islam biedt een evenwichtige en alomvattende leer, maar het belangrijkste om altijd te onthouden is dat men Allah de Almachtige nooit mag verwaarlozen. In dit opzicht moet men hier altijd grote aandacht aan besteden. Dit waren slechts enkele verschillende aspecten van de liefde, toewijding en de aanbidding van de beloofde Messias ﷺ die vandaag zijn gepresenteerd. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen om onze aanbidding in deze maand Ramadan werkelijk recht te doen en ons ook in staat stellen om in zijn liefde te groeien, zodat we zoveel mogelijk kunnen blijven genieten van de zegeningen van de Ramadan en mogen de impact van de zegeningen ook daarna nog voortduren. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen om de kenmerken van een ware gelovige en moslim werkelijk te belichamen. Bid in deze dagen in het bijzonder voor de Ahmadis die het moeilijk hebben omdat ze valselijk worden beschuldigd. Mogen Allah de Almachtige het onze Ahmadi-broeders gemakkelijk maken. Onthoud de moslim-umma ook in je gebeden. Bid dat de wereld ook van de ondergang gered mag worden. Mogen Allah de Almachtige de onschuldige mensen beschermen tegen dergelijk kwaad. En als een oorlog of verwoesting onvermijdelijk is, mogen Allah de Almachtige de onschuldigen daartegen beschermen en de onderdrukkers straffen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر